ieder jaar vaste prik op de Rotterdamse uitgaansagenda, de Museumnacht 010. Een avond lang gaan musea open, van heel klein, zoals het Feyenoord Museum, van het Schaakstukken Museum, tot heel groot. En één museum ga ik je tippen, is heel bijzonder, dat is het Belasting en Douane Museum. Hier is een tentoonstelling te zien die gaat over vreemde gekke belastingen. Zoals urinebelasting bijvoorbeeld of baardbelasting, je kunt het zo gek mogelijk niet verzinnen. Of het is hier te zien, in het Belasting en Douane Museum. Een klein blokje om, maar dan heb je ook wat. In het Rotterdam van de wederopbouw zijn op allerlei plekken bijzondere feesten gegeven. Wat te denken van de Laurenskerk of het World Trade Center waar de eerste housefeesten plaatsvonden. Maar wat er nu gaat gebeuren is ook wel heel opvallend. Een housefeest, om te dansen dus, hier in deze kerk, de Arminiuskerk, tijdens Boogie Church. Zoals je hem nu ziet is die helemaal leeg. Maar straks staat die stampvol met mensen die allemaal een geweldige avond hebben. Dansen in de kerk is wel een beetje een buitenkansje. Schitterende natuurbeelden overspoelen Ahoy. En wat is er mooier dan die te zien terwijl er een orkest mee speelt? 80 orkestleden bestijgen het podium en tegelijkertijd zijn er op een gigantisch scherm beelden te zien van het leven onder water. Gemaakt tijdens 125 expedities in 39 landen. Het grote publiek kent hem van de opposites en hits als Broodje Bak Pauw, maar Willem is nu solo en stort nu zijn hart uit in een bejubelde muziektheatershow die hem nu naar Rotterdam brengt. De recensies zijn alvast meer dan juichend. Al het goud is niet genoeg. Een bijzonder theater midden in de buurt IJsselmonde op Rotterdam-Zuid naast winkelcentrum De Keizersbaard. Dan heb ik het over het Islamuna Theater. En wat dit theater zo bijzonder maakt is dat iedereen een podium krijgt. Want er wordt over cultuur wel eens gezegd dat het eentonig is en speciaal voor een bepaald publiek. Niet in het Islamuna. 5 jaar bestaan ze, wordt groot gevierd het weekend met heel veel muziek. Muziek uit alle windstreken, van de Caribbean tot aan Amerika. Absoluut naar het Islamuna Theater. 5-jarig bestaan, gefeliciteerd. Midden op Katendrecht vind je een waanzinnig bijzonder museum, het Dutch Pinball Museum. Flipperen, tientallen flipperkasten, de een nog mooier dan de ander, de een nog ouder dan de andere en ze staan voor je klaar, je mag erop spelen. Urenlang, nou dat is een soort van jongensdroom die werkelijkheid wordt. Echt een paradijs, flipperen tot je erbij neervalt. De tientallen kasten in dit museum zijn natuurlijk met zorg bij elkaar gezocht door museumdirecteur Gerard. En we staan hier bij een hele bijzondere, toch? Ja, de Matrix flippenkast. Als we het Rijksmuseum waren geweest, was dit de nachtwacht geweest. Ja, waarom? Het is een projectje geweest wat een beetje uit de klauwen gelopen is. Mm-hmm. Met 10 vrienden hebben we daar 3 jaar aan gewerkt. We hebben hem zelf gebouwd. En er zit 3500 manuur in. Dus ja, ik denk dat de nachtwacht ook zo lang heeft geduurd. Maar... En de highscore is voor jou? Ja, nee, uiteraard. Ik daag je uit om het te verbreken. Shoppen voor een nieuwe garderobe, maar dan niet afrekenen per kledingstuk, maar per kilo. Het kan allemaal tijdens de Vintage Kilo Sale in de Vanelle Fabriek. Ja, en als je van kleding houdt, is dat vroeten tussen al die stapels kleding natuurlijk helemaal fantastisch. 1 tipje, wel op tijd komen, want anders is al het leuk al weg. Carnaval in onze regio, je moet er even naar zoeken. In Schiedam staat zaterdagochtend een optocht en de sleuteloverdracht op het programma. Prins Marco I krijgt de sleutel van Schiedam overhandigd door burgemeester Lamers. En eerst is er een tocht met praalwagens van carnavalsvereniging De Rietzeilers door de binnenstad. Een wereldberoemd schilderij bekijken helemaal in je eentje. Nou, dat komt eigenlijk maar zelden voor. Maar hier gaat het gebeuren in het Stedelijk Museum in Schiedam. Hier gaan ze Mark Rothko's No. 8 uit 1960 ophangen in een afgesloten ruimte. En jij mag er naartoe, je mag erbij gaan zitten en kijken naar dat bijzondere schilderij zonder prikkels. Je mag er een muziekje bij kiezen, dat wel, maar dan is het zover. Jij en dat schilderij en helemaal niemand anders
En zelfs je mobiele telefoon mag niet mee. Unieke ervaring. En als je nou denkt, hoe kan het dat zo'n topschilderij hier naar Schiedam wordt gebracht? Dat heeft er natuurlijk mee te maken dat Boijmans 7 jaar dicht gaat voor een verbouwing. Goed nieuws dus, want dat schilderij is nog steeds te zien. En ik moet je er iets over vertellen, want het is een topstaat. Het kan hierheen worden gebracht, maar in de rechteronderhoek zit een heel klein vlekje. Nou, ga zoeken naar dat kleine vlekje en dat kan je hier doen. In je eentje, bij Rothko. Dit was het. Heb jij nog tips? Laat het ons weten via nieuws@rijnmond.nl. Heel fijn weekend en tot ziens. Goed, ja. Moet kijken.